En waarom is het politieauto, brandweer en ziekenwagen En tractor? en tractor? Maar vooral hulpdiensten, hulpverlening. En dat zijn de mensen, Die dit gered hebben. juist. En dat is dan het mooie, hoe ik me er vasthoud. Hoe ik me er vasthoud. Als we die lui niet hebben. Boeren, ik zeg niet dat ik een boer ben, maar ik ben een boer. Dat kennen we niet zonder. Dat bestaat niet. Maar voor mij is dat wel, maar dat is niet zo. Want die komt van de boerderij af. Ik ben van de boerderij geweest. Als er eens een keer aan die kant komt. Nou bij de gokken waarom er zoveel toeval op het huis van niks Oké, dat is dan mijn hobby, ja. Dat geeft die rust, zo. Doeven? Ja. Dat geeft die rust. De huisdokter heeft altijd tegen me gezegd, als hij in de kop zuiver wil zien, dan is het duiven of vissen. En ik heb gekozen voor de duivensport. Ik speel wedstrijden Met de duifjes? met Ja? de duifjes. Iedere week kunt er met, nu deze week hebben we geen met gehad. Toevallig met Kerstmis hebben ze nog een reportage gemaakt over het levens. Dus niet over de duiven, over de prestatie, want Bas, daar ben ik eerlijk in. Dat boeit me niet, zo de prestatie. Het gaat me om het gehele plaatje. Het begint bij het kleine duifje Bewijzen van spreken. tot een wedstrijd vliegen. Ja. En of dat een winnaar is, dat is Dat niet zo is belangrijk. niet zo belangrijk. En dat zijn dan de mooie dingen. Hè. Dat wordt allemaal gebracht. Dat wordt allemaal gebracht. Hè. En dat zijn dan de dingen wat de lui kunnen winnen. Hè. Met de duiven. Hoe bedoelt ze dat wordt hier gebracht? Wat wordt hier gebracht? Allemaal wat is staat. Alle bekers van mensen wat stoppen met die sport. Of al overleden zijn. Of wat. Maar door wilde ik dus niet mijn laten zien van met de prijzen van andere mensen van kijk eens wat ik gewonnen heb. Nee, maar uiteraard niet. Dit is een soort van eerbetoon aan... Aan de overledenen. Kijk, daar staat nog een beker aan. Ja, daar kan ze moeilijk mee kijken. Maar daar staat het bij. Bij de groot, hè? Op die foto. Dan moesten ze even nog een loeren wat daarop staat. En dan brikste die paar woordjes wat daarop staat. Harry is de beste. Harry was de beste. Harry blijft de beste. Harry, rust en vrede, je was voor ons een bijzonder mens. Harry en Gertie. Dat bedoel ik nu. Dat bedoel ik nu. Wat maakte Harry bijzonder? Hij was de beste van Limburg. De beste. Hij was de beste speler van De Limburg. beste doevenmelker van Limburg? Ter aller tijden. Wat daar hing, generaal. Die bekers zijn je allemaal. Maasvallei, dat is allemaal van Harry. Harry Winkens. Ja. Harry Winkens. Ja, ik zie het toch op de trofee staan. En even voor de mensen die geen verstand van doevensport hebben, wanneer ben je generaal? Als ze de beste speler is van gans Limburg. Dus dat helpt in, dan moest 3-4 maanden actief zijn, elke week. Elke week. En Harry was een goede kameraad van dich? Nou, en een mens daar kent zich het van. Dan kwam voor een contact, heeft me goed geholpen met de duiven. Ik zeg niet dat het kampioenen waren, maar oké. Dus van Harry heeft ze veel geleerd? Ja. Als het gaat om de Juist, sport. heel veel van geleerd. Dat was een voorbeeld. Ja. En een voorbeeld voor veel mensen, denk ik, in de Ja. sport. Uiteraard, ja. uiteraard. Als er nog feestjes waren in Limburg, overal, dan wordt dat in een maand, dat wordt gehuldigd. En daar krijg je het nu nog van. Die emoties komen dan los. Stond meestal op de eerste plaats. Altijd. Bist ik altijd iemand geweest die snel overmand koos weer door emoties? Of is dat iets wat later Nee, mijn gekomen gans is? leven. Mijn Ja? gans leven. De is gaat blijven hangen. De boerderij is afgebrand. En de zenig met ma nog boven aan de trap staan met die broers in de haren. Die twee ongelukkige Die twee broers, maar ongelukkige die waren nog broers, klein. die waren nog Die klein. zien toch niet, Nee, die nee, zien nee, niet verbrand? Nee, nee. Nee, nee. Maar dat gaat nooit meer weg. Dat. Nu hoor ik de huisdokter nog zeggen, maak ik niet zo ongerust.
Want ze waren nederhoud. Maar ze hebben de huisdokter overleefd. Ene dus. Ene is een paar jaar geleden gestorven. En dan zeg ik, mensen, ga goed gezegd, ouwe niet zoveel dingen aan wie goed het vieren hebben. Wie goed het vieren hebben. Ondanks dat ze net ook zei van, we leven niet in zo'n fijne maatschappij. Nee, zeker niet. Waar het verschil tussen arm en rijk groot is en ik denk dat het ook alleen maar groter zal weer. Hè? Ja, Uiteraard. Want dat sussen overal op de En wereld. vroeger was je Uiteraard. en gelijk. Ik ben Dat wel op werkte stap. bij ons in de straat ook, dat waren allemaal koelpitten, zoals ze dat zeggen. Maar dat waren allemaal gelijk. Hè. Het mooie en Dat die, had je niet meer. en die ganse buurten, ja. We zitten niet met de zessen. Als nu de doevenzoons moeten komen, hij huurt tegen kinderen niks. En dat is het mooie van de doevensport. Om dat verpakken ons bij elkaar. Kijk wie nu de buurvrouw, ik heb de vrouw. Dat zijn dan de mooie dingen. Ja, zo steeds de schoen op. Ja, dat maakt niks uit. Nee, maar ik wil maar zeggen, als de vandaag de dag, dan moesten we één klein kunnen leven. En dat wordt niet gedaan. Wordt echt niet gedaan. Vroeger, oké, de kind het niet meer terugdraaien, baas. Vroeger was het één keer en morgen liek. En dat is vandaag de dag Ja, niet meer. zolang ze blijft leven, blijft hij in verleden bezig. Ja, ja. Maar ik heb nu wel in een tijd van, dat boek is dicht. Ja. Dat boek is dicht. Slechte dingen hoeft me geen meer over te kallen. Er zijn wel een sluk die zeggen, en hoi, ik zie dich niet meer in de koffie. Ik zeg, pardon? 4 waren niet in de kern met 12 man, wat elke dag gingen. Verzin nog met 2, hè? Met 2, daar gaan ze weg. Kijk, want die mich nu over alcohol komt te spreken, als ze dat niet weet, kan ze er niks van afweten. En wat mich dan steurt, dan heel veel lui die zeggen dan, ja maar die drinkt, maar als zich de rijen niet te verwijt, dan moet ik een mens niet gewoon veroordelen. Vernichten mensen. Zijn er nog wel eens moeilijke momenten? Uiteraard, Ja. uiteraard. Maar daar heb ik een goede oplossing voor. Nou? Dan pak ik met de scooter of de fiets. En dan ga ik hoe ik geboren ben. Daar staat de kruisje Op het goed? op het rood, daar staat het kruisje juist op. En dan zet ik me toch halfuurtje, neem ik me een boterham met, flesje te drinken en dan is er heel ze ganz clean. Ganz zuiver. Op de plek waar de boerderij is afgebrand? Op de plek. En er staat een klein monumentje. Dat heet men een pad toch, kruisspier. een kruisje. En daarneven staat nog het kapeltje. Oh ja, nou, Wat we hier nog met hebben geholpen met opbouwen, met afval van de huizen. Dus op het moment dat ze een moeilijk crisis, dan pak ze het scootertje en dan giet ze zichzelf even met de neus op de feiten drukken. Wie het juist. En dan, dat waren feiten wel, ja. En waren feiten. Maar dan kom ik wel weer terug en dan moesten aan de mooie dingen denken. Ja. Ik heb een vrouwtje dat moet mich never iemand aankomen. Ze heeft het ook zo gehad, achtermaan verloren, we hebben eens leren kennen. Dat wordt wel eens gezegd. Wij betalen dat allemaal. Voor hun veel kinderen, zie bijna elke avond. Knip dat maar eruit. we knippen nooit niks te goed. Gertie, maar wat is er nou zo leuk aan kinderen? Vertel dat eens Oh, even. heerlijk. Dat heb ik voor zo goed gingen al kinderen. Echt hoor. Met mama en pap vroeger. Maar Heerlijk. kinderen best afhankelijk van het lot eigenlijk, hè? Ja. En Kiele, kijk, met doeven, daar kan ze nog zelf een beetje de handen hebben. Maar wat is dan het mysterie van het kine? Is Ja, het toch weet een beetje je het niet. gokken? Nee, dat niet. Gewoon, ja, ik heb er ontspanning aan. Heb je ook een vaste kienvriendin die met ik meegiet? Ja. Als je gedaan met, dan heb ik nog een nestje van een maand zieliger dat punt op Heul. En mijn schoonzuster was gisteren door. Dus, En dat is gezellig. ja, en ik ken er veel, ja. Is dat altijd op Ik dezelfde heb, plek? ja, Ja? dan gaaf. Oké. En elke avond. En het mooie Maar dan... ik heb wel 3 maanden stilgelegen. Ja, ja. Oh, wat zal dit een ellende zijn geweest voor dich? Nee, 3 maanden lang niet, nee? nee. De eerste dag dat waren we wel een beetje moeilijk, maar daarna, ik was gewoon op een gegeven moment niet meer beter.
Was de schoonste prijs die ze ooit gewonnen is? Even afgezien van hij. Ja, wat wordt er schoonste 2 keer prijs? 6500 euro. Op Aardig? 6400? Nee, 265. Oh, 264. Op Aardig en daar 2 keer. Of 1 keer. Nee, ook 2 keer. Oh. Vroeger had ze ook van die schitterende prijzen zoals een half verken en zo. Ja, Ah, vroeger oké. wel. Weet ze wat ook Wie ik vroeger met de mama naar pap kon, wonen we immer in de Frank of in de Beerstal, ik weet niet of ze weet hoe dat is. Nee? Maar ja, mag ook niet goed. En dan ging ik met het zo'n zo. En dan kreeg ik van dat pater, wat die daar door afvroeg, kreeg ik immer 1 keertje. Er stonden 15 nummers op. Maar geloof me dat ik hier zondag met het met hem ging. Ik heb toen zijn Door de glas pater? op dat keertje. Op dat keertje. Ik heb toen zijn glasservies gewonnen. Voor de man. Dat waren 6 verschillende soorten glazen. Van beer tot drupke. 6 verschillende kleuren. De man had het gehad, dus dat we weg hadden gebracht naar het kerkhof. Had immer een lievig in de kast gestaan. En waar is het nou? Het servies? Nee? Ja. Hij voor dit geen bijzondere betekenis? Nee? Ja, dat gekleurd gedaan, blauw, groen, paars, geel. Dat hoeft voor mij niet. Zeg jongelui, ik vond het... Nou jong. Ja, dat is zo jong als het Vuls, hè? Ja. Hij is sowieso aan een tweede leven begonnen. Ja, Je ja. ziet samen eigenlijk aan een tweede leven Uiteraard. begonnen. Dus ja, de best zo ouders dat ze die Vuls. En nou ja, het heeft zo moeten zien, hij en Gertie, dat we vandaag aangebeld hebben.